De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd riep Pilatus Jezus bij zich en zei tot hem: Zijt gij de koning der Joden? Jezus antwoordde hem: Zegt gij dit uit uzelf of hebben anderen u over mij gesproken? Pilatus gaf ten antwoord: Ben ik soms een Jood? Uw eigen volk en de hoge priesters hebben u aan mij overgeleverd. Wat hebt gij gedaan? Jezus antwoordde: Mijn koningschap is niet van deze wereld. Zou mijn koningschap van deze wereld zijn, dan zouden mijn dienaars er wel voor gestreden hebben dat ik niet aan de Joden werd uitgeleverd. Mijn koningschap is evenwel niet van hier. Pilatus hernam: Gij zijt dus toch koning? Jezus antwoordde: Ja, koning ben ik. Hiertoe werd ik geboren en hiertoe ben ik in de wereld gekomen om getuigenis af te leggen van de waarheid. Al wie uit de waarheid is, luistert naar mijn stem. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. We vieren vandaag het hoogfeest van Christus Koning. Over koningen gesproken. Wat vindt u koninklijk? Hebt u wel eens een koninklijk gevoel gehad? Zo wil de middenstand ons doen geloven dat bij hun iedere klant koning is. En dat wil zeggen, de klant hoeft het maar te zeggen. U roept, wij draaien. En is dat u roept, wij draaien niet een van die typisch koninklijke trekjes van heersers de eeuwen door? U roept, wij draaien. Klanten kunnen namelijk grillige mensen zijn. Ze laten bijvoorbeeld alle schoenen uitpakken en verlaten daarna zonder schroom de zaak, zonder iets te kopen. De klant is toch immers koning. Dus het personeel wordt niet geteld. Zo gaat het ook met de machthebbers van onze dagen die zich koninklijke trekjes hebben toegeëigend. Zo had Saddam Hussein Irak tot zijn persoonlijk bezit gemaakt. Hij riep en zijn onderdanen, zij het dan onder druk, draaiden. Zonder schroom heeft hij uiteindelijk zijn volk berooid achtergelaten. En dat is niet nieuw. Toen het Joodse volk in het Oude Testament om een koning vroeg, waarschuwde de profeet Samuel zijn volk. De koning, zo zei hij, die over u heerst, zal de volgende rechten doen gelden. Uw zonen zal hij opeisen voor zijn wagens. Uw beste akkers zal hij van u afnemen om ze te geven aan zijn dienaren. Van uw oogsten zal hij tienden eisen. Zo wordt ge uiteindelijk zijn slaven. U roept, wij draaien. De klant is toch koning? Zo staan niet weinigen tegenwoordig in het leven, ook buiten de winkels. Medemensen worden ten dienste gesteld van onze eigen koninklijke wensen. Dat een dergelijke levenshouding funest is, daarvoor hoeven we maar de geschiedenisboeken na te lezen. Grote en kleine mensen hebben telkens opnieuw anderen gebruikt als waren ze een persoonlijk bezit. Het koningschap, zoals in Nederland, mag dan als instituut veel van zijn betekenis verloren hebben. Heersen als een absoluut vorst is een bekoring voor niet alleen de groten, maar ook de kleinen, tot in onze dagen. We hoeven dan niet alleen te denken aan mensen zoals Saddam Hussein. Integendeel, vandaag worden we zelf aangesproken op ons eigen verlangen te heersen over anderen. Ten bate natuurlijk van onszelf en niet zelden ten koste van de medemensen. Koninklijk leven, terwijl medemensen louter pionnen zijn op ons schaakspel.
En dat koningschap had Pilatus voor ogen toen hij Jezus de vraag stelde: zijt gij de koning der Joden? Hij stond namelijk verbaasd dat deze koning door zijn eigen onderdanen was overgeleverd. Maar Jezus zit op een totaal andere golflengte wanneer hij tot Pilatus zegt: mijn koningschap is niet van deze wereld. En hij wil Pilatus tonen waarin het ware koningschap gelegen is. En daarmee gaat hij terug naar de diepe betekenis van het koningschap dat ook de profeet Samuel voor ogen had. Het was immers God zelf die in de tijd van de profeet Samuel heerste in Israël. En Gods koningschap is het koningschap van waarheid, gerechtigheid en vooral ook liefde. En daarover spreekt Jezus niet alleen in het evangelie van vandaag. Nee, heel zijn leven is erop gericht dat goddelijk koningschap kleur en inhoud te geven. En zijn koningschap klinkt dan ook heel anders dan de kreet: de klant is koning. Hij zegt precies het tegenovergestelde. Hij zegt: meen niet dat ik gekomen ben om gediend te worden, maar om te dienen. En mijn leven te geven als losprijs voor velen. Zo werd God reeds in het Oude Testament uitgebeeld en voorgesteld als een goede herder, vol zorg voor zijn schapen. Mijn koningschap, zegt Jezus, is dus niet van deze wereld. Indien wij christenen ons koninklijk willen gedragen, dan vinden we hier het geheim van een echt koninklijk leven. Wie zijn leven zoekt, zegt Jezus, zal het verliezen. Maar wie het durft verliezen, zal het vinden. Dat klinkt moeilijk. Maar Jezus spreekt niet alleen het ware koningschap. In hem komt het koningschap tot ons. In hem wordt het werkelijkheid. Aan hem die ons lief heeft en die ons van de zonden heeft verlost door zijn bloed, zegt de apostel, hem zij de heerlijkheid en macht. Christus koning zoekt niet het beste in ons te plunderen tot zijn voordeel. Integendeel, hij wil onze armoede, de zonde, onze zwakheid, onze onhebbelijkheid wegnemen om ons met zijn koninklijke gaven te bedelen. Hij is degene die vanaf de troon van het kruis in dienstbaarheid ons menselijk egoïsme heeft overwonnen. En met hem kunnen we ook in onszelf egoïsme, kleinmenselijkheid, onhebbelijkheid overwinnen. Christus overwint en regeert werkelijk. Hij regeert inderdaad, maar dan tot eer van God en tot genezing, tot weldaad voor ons, voor wie hij zijn leven gegeven heeft. Geven we hem de ruimte in ons leven, dan zullen wij door hem en met hem en in hem koninklijk leren leven. Amen.